Ik heb Lonnie gewassen. Er zijn ook fotootjes van genomen. En ik ben bezig met goede ideeën volgens mijn moeder. En Sabine is er ook bij. En die komt foto's maken voor het kanaal. Ik heb er zin in. Het is heel vroeg en het is zondag. Het is leuk, toch? Ja. Precies. Geweldig. We gaan er wat leuks van maken, laat het zo zeggen. En ze is helemaal gelukkig met TikTok-plan. Naar buiten voor een woei sessie, denk ik. Het is donderdag vandaag en dan kom je in de boerderij en wat hoor je dan? Een robot. En dat gaan jullie ook doen? Maar dan op een andere manier. Hoezo? Ik ben wel heel benieuwd hoe jullie dat ding zo recht. Oh ja, en dan ook nog gebundeld en dan gestrekt. Nee. Ik zeg nee. Dat lukt. Logeren. Ik heb er heel even in de stapmolen nu. Oh, kunnen jullie dat zien? Een kwartiertje. Dan kan ik ondertussen even de spullen pakken. En dan heb ik zo meteen echt een half uur om te logeren. Zoals je ziet, kom naar binnen. Ja, ja. Ik heb natuurlijk net al gelijk een kwartiertje losgestapt. Toen ik even spullen opruimde en andere spullen aan het pakken was. En zoals je ziet, ben je dan gelijk door. Nou, ik heb net nog eerst gedraafd natuurlijk. Maar ze is wel een stuk soepeler. Ze kan nu ook wel. Draf. Ja, braaf. Kijk, en dan. Galop. Let op. Galop. Galop. Braaf. En dan springt ze ook gewoon aan. Zonder eerst moeilijk te hoeven doen. Heb ik ook erbij zitten, natuurlijk niet heel strak, want het wappert alle kanten op. Maar dat geeft niet. Het gaat erom dat ze de neus niet helemaal eruit steekt. Dat ze een beetje moeite doet. Maar zoals je ziet, wordt ze een stuk soepeler. Zeker, dit is wel de goede kant, moet ik zeggen. Maar dan nog, Tom zit naar binnen. Kom maar, en ze doen het gewoon. Dan zijn we ook wel aan het testen voor ekelstaal, met iets op gewrichten. Ik moet zeggen, ik ben echt heel blij met het resultaat. Ik heb er nu op rechts, dat is haar moeilijke kant. En zoals je ziet, loopt ze eigenlijk best wel heel prima. Ze heeft haar tong naar binnen. De longeerlijn heb ik op een beetje aparte manier, maar op deze manier kan ik wel zorgen dat ze haar hoofd recht houdt zonder dat ik daar echt spanning om hoef te zetten. Nu loopt ze iets te veel naar buiten, dan hoef ik maar ietsje. Ik zeg gewoon, oh, blijf maar hier. En dan gaat dat wel heel prettig. Bijzetjes hou ik gewoon op slobberig, zodat ze niet aan haar bit getrokken wordt. Maar dat er gewoon een beetje druk op deze kant is, omdat ze natuurlijk de neiging heeft om de hele tijd naar links te kijken. Maar ze heeft haar tong naar binnen. En kijk of ze nou wil aangalopperen. Galop, kom maar. Galop, vrouw, kom maar. Ja, braaf hoor. Kom even de tongetje naar buiten. Als je ziet, gaat die ook gewoon weer naar binnen. Dan zorgen dat ik nu goed de touw voorwaarts hou. Of de longeerlijn. Ik wil natuurlijk niet dat ze een knik naar binnen gaat maken. Ik wil alleen zorgen dat ze de hoofd recht houdt. Zonder daar helemaal vast te zetten. Zodat ze dan wel voldoende bewegingsruimte hebt. Dit kan natuurlijk ook met twee lijnen. Maar ik merk dat als je eigenlijk steeds. Kom maar. Prrrt, en alleen maar wil corrigeren dat ze niet naar links kijkt. Dan met twee lijnen gaat dat ook goed. Kom maar. Galop. Braaf hoor. Maar toch is dat wat onrustiger. Ik vind dit zelf. Ook voor filmen, maar ook gewoon zo wat rustiger om in mijn handen te hebben. Twee lijnen, dan vind ik het niet erg om het druk te hebben. Kom maar. Maar ik heb het idee dat ik nu beter kan corrigeren. Dat is het eigenlijk meer. Ik heb vandaag weer springles na heel lang. Heel lang, ja. 3 maanden denk ik. 3 maanden. En ik heb er heel veel zin in. Nee, Daan die is nog even bezig met aan. Haha! Het is donderdagavond! En we mogen weer in de binnenbak en we mogen weer springen.
Nee, we mogen weer in de binnenbak en daardoor mogen we weer springen. Blondie is gisteren geënt. Dus dat betekent dat ze mag vandaag gewoon werken. Alleen mag ze niet harder werken als dat ze normaal doet. Nou, eigenlijk willen we niet dat ze heel erg gaat zweten. Omdat natuurlijk toch de enting wordt in de spier gegeven. Daar kan een beetje spierpijn ontstaan. Is niet dat elk paard dat heeft. Maar ja, ze kunnen jammer genoeg niet tegen ons zeggen, we hebben spierpijn in ons beel van het enten. Dus daarom doen we dan eigenlijk gewoon altijd de dag na het enten toch een beetje voorzichtig gaan en goed naar het paard blijven kijken of ze fit blijven. Maar je moet eigenlijk, zeker in je losrijden, de hindernissen een beetje vergeten. Ja. Je losrijden is gewoon zoals dat je gisteren hebt gereden. Gisteren heb je niet gereden. Zoals dat ik dinsdag heb gereden. Zoals dat je zondag hebt gereden. En zelfs in het bos kan dat, hè? Dat heb je nou ook gevoeld. Ja, ik hoorde het van mama. Wat we daarnet eigenlijk al zeiden van tevoren, dat we de paarden een beetje in de gaten moeten houden. We gaan vandaag niet springen met Blondie, want die is hier in haar bil geënt. En je ziet hier ook een beetje een verdikking zitten. Dus ze heeft zo haar billetjes samen zitten knijpen met enten. Dat ze eigenlijk een beetje, ja, nou niet een beetje, gewoon spierpijn ervan heeft gekregen. Denk maar aan jezelf, als je, ja, met 9 jaar krijg je zo'n enting. Ja, en met 16 ook. En met 16, dan heb je ook gewoon echt heel gewoon een paar dagen spierpijn in je arm. Daar heeft... Ja, staat zelfs op rust. Ja. Dat doet ze nooit. Oh, er staan mijn leuke sokken er ook bij. Dus ja, daar heeft Blondie nu vandaag ook een beetje last van. Dus Tess doet hem wel lekker nog een half uurtje even stappen. Lange laag met het neusje naar de grond. Dat ze wel die spieren lekker een beetje losmaken, maar dat we ze niet verder aan het werk zetten. Vrijdag vandaag, laatste dag van de weekvlog. Morgen gaan we iets super gaafs doen, dus dat is wel cool. We gaan er heel ver voor reizen. En Tess is ervoor aan het bakken, dus dat is wel grappig. Dat vertellen we natuurlijk pas volgende week, anders is het natuurlijk niet helemaal spannend meer. Tess die is nu de paarden op het bord aan het schrijven, want die zijn niet gisteren maar eergisteren geënt. En Blondie die had wat last van spierpijn, dus vandaag hebben ze gewoon alle drie vrij. Gisteren vrij dressuur met Boris gedaan, Verona is gelongeerd. Blondie wilde we springen, maar zoals jullie gezien hebben, dat hebben we toch maar niet gedaan. Dus vandaag zijn ze lekker vrij en morgen gaat Tess natuurlijk ook gewoon rijden. Maar nu eerst de paardjes op het land. Frances neemt haar Verona mee, Tess neemt hier Blondie mee en dan gaan we naar de berg. Zo, en de trainer hangt erachter. Waarvoor? Daar komen jullie later komen achter. Ja, daar komen volgende week achter. Voor nu gaan wij naar huis toe. En dan krijgen we een leuk weekend. Bedankt voor het kijken naar deze weekvlog. Dan zie ik wel een duimpje omhoog. Dan zie ik jullie morgen weer bij een nieuwe zondagvideo. In de live chat. Ja, ik denk het wel. Hoezo M? Nee, niks M. Laat maar. Oké. Tot volgende, of tot morgen. Tot morgen. Doei. Doei.